Die schreeuwende plastic Paw Patrol prins, dat is echt trouwens perfect. Dag lieve kijker, wat tof dat je kijkt naar deze video. Ik ben Jet, een minimalist. En in deze video wil ik jullie wat tips geven hoe je kinderkleding nou minimalistisch kan aanschaffen. Waardoor je er niet op uitgekeken raakt en ze eventueel wat door kan geven aan een ander kindje. Of eventueel veel makkelijker kan verkopen. Ze makkelijk kan mixen en matchen en ga zo maar door. Vergeet niet te abonneren. Om de week komen de video's online over duurzaamheid en minimalisme. En hey ho, let's go. Op naar tip nummer 1. Investeer in kleding in neutrale kleuren. En nee, ik zeg niet gelijk dat je naar de beige moet grijpen. Totaal niet, want het is natuurlijk nu een hele hype om allemaal van die ja, set beige baby's worden ze genoemd. Ik ben er niet op tegen, alles behalve. Maar je kan ook voor neutralere kleuren kiezen als in bepaalde groentinten of bepaalde blauwtinten, grijs. Dat soort kleuren kun je ook gewoon heel erg prima doen. Kies gewoon niet het hysterisch roze als wat ik nu aan heb. Want dat is gewoon iets waar je veel sneller op uitgekeken bent. Of wat moeilijker door te geven is aan bijvoorbeeld een jongetje. Mocht je het niet vinden dat jongetjes roze kunnen dragen. Knalrood is er ook eentje waarvan ik denk, ja, dat zijn, het is natuurlijk een neutrale kleur. Maar het is lastig te combineren omdat gewoon knalrood niet met alles samen kan. Maar het investeren in kledingstukken die wat neutraler van kleur zijn, maakt het echt zoveel makkelijker om een kledingkast goed samen te stellen. Dat alles met elkaar te matchen is. Nummer 2, mocht je kinderkleding aangeschaffen en je hebt het idee dat je gezin nog niet compleet is, kies dan toch voor genderneutrale items. Dus niet de knalroze strikjes of allerlei glinstersteentjes. Ik zou ook niet heel snel dinosaurussen en van die Monster Jam-achtige trucks voor meisjes kiezen. Kies of probeer in ieder geval te kiezen voor een relatieve genderneutrale kleding. Kan natuurlijk ook gewoon in de vorm van dieren zijn. Ik noem wat, je hebt heel veel vossen en beertjesprintjes. De Hema vind ik dat die heeft een hele Jip en Janneke lijn met takkie en dat soort dingetjes. Het zijn gewoon hele divers inzetbare kledingstukken die niet per se of typisch jongens of typisch meisjes zijn. En mocht je wel je kind graag die twist willen geven van het is overduidelijk een jongen of overduidelijk een meisje. Kun je er altijd nog voor kiezen om knalroze sokjes of iets aan te doen. En soms zit het ook al heel snel dat je het in het speelgoed terug kan vinden. Bijvoorbeeld de kleur van een kinderwagen. Of je hebt er gewoon schijt aan dat mensen zeggen, oh wat een schattig jongetje. Terwijl het een meisje is of andersom. Want soms is het zo overduidelijk dat het een jongen of een meisje is. En denken mensen nog steeds dat het wat anders is. Maar echt, als je zoiets hebt van we willen nog meerdere kindjes hierna. Het is je gegund. Is het heel erg fijn om dan echt voor die genderneutrale items te gaan. Zolang kinderen nog geen eigen smaak of stijl hebben. Want het is gewoon veel makkelijker om dat door te gebruiken naar een volgend kindje. Nummer 3. Meer seizoenenkleding. Wol is hiervan echt het perfecte voorbeeld. Wol is temperatuurregulerend. Waardoor het eigenlijk heel erg geschikt is om het zowel in de winter als in de zomer te dragen. Je kan ook natuurlijk gewoon kijken naar bepaalde andere items die wat makkelijker zijn om te combineren met zomer en winter. Ik vind bijvoorbeeld zelf voor een meisje als het winter is, je hoeft niet per se laarsjes te kopen. Je kan ook kiezen voor een sneaker, dat een meisje de sneakertjes aan kan. En die kunnen natuurlijk ook in de zomer aan. Toch zou ik minder snel ervoor kiezen om enkel laarsjes of hogere laarsjes als het hoogzomer is aan te doen. Terwijl ik dan wel zou kiezen van, hey, we gaan wel voor sneakers. Op die manier dat je een beetje kijkt van, hey, wat is eventueel inzetbaar voor meerdere soorten seizoenen. Mutsjes zijn eventueel ook bijvoorbeeld van wol, zijn heel erg regulerend in temperatuur. En als je bijvoorbeeld voor een jasje kijkt, je kan natuurlijk kiezen voor een zomerjasje. Je kan ook ervoor kiezen dat je bijvoorbeeld een spijkerjasje hebt wat de kinderen in de winter dragen. Dat ze dat in de zomer bijvoorbeeld juist als zomerjasje dragen. Op die manier heb je het kledingstuk mooi gecombineerd. Kun je het in twee verschillende seizoenen aan. En hoef je veel minder kleding te kopen. En heb je minder in de kast. Waardoor je gewoon, nou ja, een hele lekkere capsule wardrobe voor je kids hebt. Investeer in structuur in plaats van in printjes. En kinderen hebben op den duur een eigen willetje. En die willen graag die schreeuwende plastic Paw Patrol opdrukken. Maar zolang ze daar nog niet heel erg aan toe zijn, zou ik echt investeren in structuren in kleding. Een riprok, een kabeltrui, ga zo maar door. Structuren zijn gek genoeg nooit echt uit en ze zijn heel erg makkelijk te combineren met elkaar. En ze geven net die extra twist aan een outfit, waardoor ze niet saai zijn. Het is een heel klein detail eigenlijk op een kledingstuk, maar het houdt het dus net leuk, anders, gezellig. En ik vind het dus een hele minimalistische vibe geven, omdat het gewoon eigenlijk relatief kalm is aan de ogen, maar toch niet saai. Die schreeuwende plastic Paw Patrol prins, dat is echt trouwens perfect als je het voor hemdjes, sokken en pyjama's wil doen. Zo zetten wij het in ieder geval in. Ik heb liever niet
dat ze er overdag mee lopen. Want ik vind het echt afschuwelijk om te zien. Maar ja, het is een hele goede compromis om het juist op ondergoed en dat soort dingen te houden. Kinderen zijn er trouwens nog niet over gevallen dat ze het echt draaihard graag aan willen overdag. Want het geluk van een kind staat natuurlijk wel voorop. Laten we daar eerlijk in over zijn. Maar goed, het oog wil ook wat. En zolang wij geen glitterende sky van Paw Patrol overdag zien, ben ik helemaal happy de peppy. Ik heb laatst wel water bij de wijn moeten doen, omdat we een unicorn traai hebben. Ik vind het afschuwelijk, mijn kind is er blij mee. Dus weet dat er zoiets is als balans. Jij blij, kind blij. Allebei blij. Dit is er vooral een voor echte pasgeboren kleine mini frummelige babytjes. Kijk naar kleding met een goede sluiting. Kledingstukken waarvan je denkt, ik krijg de knoop niet dicht. De knoopjes zitten irritant. Ik vond bijvoorbeeld van die rompertjes met van die overslagstrikjes. Ik vond het 3 keer niks. We hadden ze wel. En wat gebeurt er? Het blijft in de kast liggen. En je grijpt altijd naar de kledingstukken die praktisch zijn. Zeker met echt kleine kinderen. Van die boxpakjes. De ene heeft voorkeur voor knoopjes. De andere heeft voorkeur voor ritsen. Als je je voorkeur eenmaal weet en je weet wat wel en niet prettig is, investeer dan ook echt gewoon tijd in als je gaat winkelen om te kijken, is dit wel of niet handig. Een vestje voor kinderen die nog dutjes doen met een capuchon. Daar kan een klein babytje van 2 maanden kan er gewoon eigenlijk niet in slapen. Want als het zijn hoofd rolt, dan stikken ze bij wijze van spreken half. Het ziet er heel leuk en schattig uit, maar het is niet handig. Dus kies voor gemak in kleding. Dus goede ritjes, goede knoopjes. Kijk wat werkt voor jou en ga aan de hand daarvan verder met het uitzoeken van de kleding. Dat je echt alleen overblijft met wat prettig is voor het kind om aan getrokken te krijgen. En wat voor jou makkelijk is om een kind aan te trekken. Want niemand heeft zin in de struggle of zo'n aankleedkussen met een of andere pythonachtige wurgslang. Want het is echt verschrikkelijk als de kleding gewoon niet aantrekbaar is voor kinderen. Inkoppertje? Strijkvrije kleding. Ik zag laatst een babytje. Echt een babytje. En het was gewoon, het was geen feestje. Het was geen bruiloft. Het was een overdekt winkelcentrum. Het was de Albert Heijn. En het was een jongetje van, ik denk, maat of 4 oud. En die had echt een overhemdje aan. Helemaal keurig gestreken. Ja, ik weet niet of ik nou een harde newborn pijn heb gehad of iets. Maar ik heb oprecht nooit tijd en nog helemaal niet de prioriteit gehad om kleding te kopen waar iets extra's mee gedaan moet worden. Dus dat dat gestreken moet worden of dat het op een speciale manier uitgehangen moet worden. Of dat het een zo'n bijzondere kleur is dat je het per se apart moet wassen. Of omdat het vanwege, ik noem het een borduurwerkje, speciaal binnenste buiten achterste voren moet wassen. Zorg gewoon dat kleding gewoon ook makkelijk te wassen en te verwerken in het huishouden is. Dus ik zou nooit kiezen voor kledingstukken voor echt kleine kinderen die gestreken moeten worden. Tenzij je iets van een bruiloft of een uitvaart of iets hebt. Of je het strijken heel leuk vindt. Maar nee. Nee, want dat soort items, je gaat ze niet aandoen bij een kindje. Omdat het eerst gestreken moet worden. En eer dat je weer aan de beurt bent om te strijken, is het kind al uit de maat gegroeid. Nee. Kleding die je zowel op de groei kan dragen. En dit zijn pareltjes van kledingstukken als je ze zo kan vinden. Het zijn vaak kledingstukken die rank en slank blijven. Maar lange mouwen en een lang onderlijf hebben. En omdat die zo gemaakt zijn, als een kind wat kleiner is, flodderen ze er niet in. Een mouwtje kun je omslaan. Het shirt kun je altijd een beetje opproppen. En zie je niet dat het kledingstuk eigenlijk wat aan de grote kant is. Of je ziet dat het iets aan de grote kant is, maar het is niet storend. Mijn zoon heeft deze cool trui. Echt oprecht. Eerst de kerst aangehad dat hij 1 was. Kerst dat hij 2 was. Kerst dat hij 3 was. En kerst dat hij 4 was. 4 verschillende kerstdagen. Niet eens de tweede. 4 verschillende kerstjaren heeft mijn zoon deze kooltrui aangekund. Waarom? Omdat het dus een gevalletje lang en dun is. Mijn zoon is ook lang en dun. En dus die mouwen omgeslagen kunnen worden. Dit jaar 4 was het wel dat je denkt, oké, de mouwen beginnen nu wel wat aan de korte kant te worden. Maar het was nou niet dat je denkt heel armoedig en pauper van, ach, dat arme kind, dat heeft helemaal geen kleding om aan te doen. En het was een wat duurder kledingstuk. €20, tweedehands. Het was een duurder item, maar doordat wij het 4 jaar, of ik denk ongeveer 3 jaar in totaal aan hebben kunnen doen, is het eigenlijk een van de meest goedkope items die we hebben. En het bespaart gewoon heel erg veel. Ja, tijd is misschien niet het goede woord, want je moet wat langer zoeken naar de juiste fitting of het juiste merk. Maar ik merk wel dat het gewoon heel prettig is dat je een kledingstuk eigenlijk gewoon jaar in jaar uit, of seizoen in seizoen uit, in 1 en dezelfde kledingkast kan houden. Je weet wat je hebt, je weet wat je daar hebt. En het is gewoon tijdloos makkelijk, zeker als je daar ook goed naar kijkt, om het gewoon langere tijd aan te kunnen doen. Ideaal.
Choose your battle wat betreft de kleding voor de opvang. Er is hier geen goed en er is hier geen fout in. Maar ik ken best wel veel verschillende ouders dat hun kinderen opvangkleding hebben. En hun kinderen hebben normale kleding die gewoon keurig, netjes, chic, friemel is. Zondagskleding bij wijze van spreken. Wij hebben er heel bewust voor gekozen om dat niet te doen. Want ik heb geen zin om setjes kleding apart te moeten houden. Apart aan te moeten schaffen. Voor de opvang. Omdat ze wat minder mooi zijn. Omdat ze kwalitatief gezien niet zo goed zijn. Omdat ze lelijk zijn. En daardoor juist vies mogen worden. Mijn kinderen hebben ook naar de opvang altijd dezelfde schoenen aan. Ze slijten misschien wat harder. Ja, ben ik het mee eens. Maar anders moet ik twee paar kopen. Dan moet ik een paar voor de opvang kopen. En moet ik een paar voor thuis kopen. En dan moet ik kleren voor de opvang hebben. En ik moet kleren voor thuis hebben. En als ik dan niet uitkom met mijn wasritme, dan heeft mijn kind geen opvangkleding op de dag dat hij naar de opvang moet. En nou goed, je snapt het. Ik vind het zelf het niet waard. Ik neem voor lief dat misschien dan een goede trui wat eerder onder de verfvlekken komt te zitten. Maar daardoor hoef ik niet een kledingkast bij wijze van spreken anderhalf keer aan te schaffen. Ik heb gewoon één garderobe. En of ze daar nou mee gaan touwtjes springen in de modder, gaan stiften of verven, of dat ze keurig, lief, rustig een boekje lezen. We hebben één en dezelfde garderobe. Daar gaan we niet extra in schiften met opvangschoenen en normale schoenen. Gewoon één pot nat. Scheelt ons heel veel frustratie en vooral dat je misverstanden hebt met bijvoorbeeld je partner van ja, nee, ik moest vandaag de opvangkleren aan. Of nee, ik moest vandaag de normale kleren. Hebben we niet. We hebben één klerenkast en dat werkt gewoon prima. Ja, dan houdt misschien in dat we iets eerder een jurkje met een verfvlek of een broek met een gat in de knie weg moeten doen. Ik denk eigenlijk dat dat duurzamer is dan anderhalve klerenkasten aan moeten schaffen, om het even zo te noemen. Ja, die broek gaat eerder kapot, maar ik hoef er in ieder geval geen tweede al op voorhand voor aan te schaffen. Dat. Maar nogmaals, choose your battle. Als jij het heel belangrijk vindt dat de mooie kleren mooi blijven, dat lekker doen. Een pyjama hoeft geen pyjama te zijn. Wat bedoel ik hiermee? Wij hebben het vaak genoeg. Ik neem mijn dochter even als voorbeeld. Zij heeft van de zomer leggingjes aangehad. Niet heel erg dik. En dat zijn echt wel gewoon leggings waarvan je denkt, ja, die doen we dan, ik noem wat, niet de winter in. Dan hebben we gewoon spijkerbroeken, dan hebben we dikke maillots van wol, hebben we warmere kleren. Maar die legging van de zomer, die dient echt helemaal dikke, vette prima als pyjama voor van de winter. Je hoeft niet speciaal naar een winkel te gaan om daar een pyjama te kopen waar de opdruk pyjama op is geprint. Je kan ook gewoon creatief zijn met de kledingstukken die jij in feite nog hebt liggen. Mijn dochter heeft echt wel eens bijvoorbeeld een t-shirtje aan die eigenlijk te groot is. Die dus bijvoorbeeld op de groei is. Die we hebben gekregen. Die draagt zij dan wel eens als een beetje een slobberig pyjama shirt. Kind is helemaal door de dolle heen. En het jaar erop kan ze dat t-shirt dan bijvoorbeeld gewoon aan als normale kleding. Ligt uiteraard een beetje aan het printje. Maar als je daar een beetje creatief in bent, kun je daar best wel handig mee worden. We hebben ook wel eens een pyjama broek gehad die kapot was. En in plaats van die weg te gooien heb ik die gewoon afgeknipt. Want op die manier kun je het in de zomer aan. Tuurlijk, het is nog steeds, dat was wel een pyjama broekje. Maar wat ik er vooral mee wil zeggen is, je hoeft niet altijd naar de winkel om een set pyjama's te kopen. Als je ook een beetje creatief kan zijn met een maatje groter of een seizoen eerder of later. Denk er eens over na, werk er eens mee. Het is maar een pyjama. En de allerlaatste, doe kleding gelijk weg nadat de kleding klaar is om gedragen te worden. En je hoeft niet voor elk klein baby newborn sokje een nieuwe eigenaar ervoor te zoeken. Maar je ziet wel eens filmpjes, fragmenten voorbij komen van moeders vooral die vuilniszakken vol hebben met kleding van maat 0 tot en met maat 128 van één kind. Al die tijd hebben die 3-4 big shoppers ergens in de weg gestaan om weggegeven te worden. En het is gewoon echt oprecht heel erg zonde van je ruimte. Als je kind uit een bepaalde kledingmaat of is, als het seizoen van die kledingmaat geweest is, ruim het in, zoek een nieuwe eigenaar en geef het eventueel weg. Als je het wil houden, kan dat uiteraard ook gewoon prima, maar stop het dan ook gewoon weg dat je er niet heel de tijd er last van hebt dat het ergens ligt. Maar in ons geval, wij geven eigenlijk alle kleding weg, want ik vind het niet waard om kledingstukken voor 1 of 2 euro op Vinted te verkopen. Daar ga ik gewoon echt niet aan beginnen. Als de kledingmaat voorbij is, en soms zijn het maar 3 items, soms zijn het 13 items. Als de maat voorbij is, ik doe het in een zakje. Desnoods fiets ik even langs die persoon aan wie ik het weg kan geven. Maar ik ben er in ieder geval van af. Ik ga dat niet opstapelen. Ik ga dat niet verzamelen. Ik heb genoeg andere zooi en rommeltjes in mijn huis. Ik hoef daar eigenlijk niet nog
andermans kleding bij. Tuurlijk, het is mijn kleding, maar op het moment dat ik het aan iemand geef, is het van die persoon. En ik zit niet te wachten om nog op die spullen, om daar extra ruimte voor in mijn huis te moeten opofferen. Dus ik geef het eigenlijk echt direct aan die persoon. Of ik zet het op Marktplaats om het gratis af te halen. Meestal is dat binnen 2 dagen ook gewoon weg. En ben ik er vanaf. En is mijn huis ook gewoon leeg. En dat waren de tips die ik jullie kan geven wat betrekkende minimalistische kinderkleding. Mocht je nog een goede, leuke tip hebben, laat het weten in de comments. Leuk als je elkaar kan helpen of kan inspireren. En ik zou zeggen, succes met de kleding minimaliseren van de kids. En tot de volgende keer. Doei doei!